Fucking cheater, zak mijn sterretjes. Ja, zo kan het ook hè. Zak mijn sterretje, trut. Jij hebt wel vrienden gemaakt, zie ik. Ja. Oh, die komt naar je toe. Hank. Oh, sorry. Oh jong. Banner. Ik heb boten. Uno momento. Oh, ik dacht dat ik jou gekild had. Kom! Je hebt iemand anders gemoord. Ja. Sorry. Ja, joining. Woehoe. Maar ik kreeg niet naar mijn stats staan, 100%. Niks zeggen. Play. Heb je weer gecheat, Jan? Nee. Staat 100%. Oh jee. Eerst toeteren. Hoe doe je dat? Knoek. Reis naar achter. Ja. Doei. Oh, je ging er bij mij vanaf. Hé jong, ga je gewoon achter je aan? Het was een non-contact race, maar ik heb er een contact race van. Oh, oké, nou mind. Het was expres. Expressie. Dus kijk wie eerder is. Yo, wie zou eerder zijn? Dan heb je boosters. Wow! Dat was close. Kom op, Rut, je kunt het. Oh, hoe doet die telefoon weg zonder... Belletje naar beneden? Nee, escape. Oh, dat is even kut. Vol in de stress. Oh oh. Oh oh, komt dit goed? Komt dit goed? Komt dit goed? Dit komt niet goed. Trut! Heb je nou, hè? Ja. Oh, crash. Ah, moet ik ook een keer de hele ding opnieuw doen, hè? Ik ben er niet goed in, mensen. Oh, oké. Nevermind, ik zei niks. Oh, zo. Aldo. Hallo. Hallo. Ik heb hem even uitgezet naar radiozender. Jumpy jump. Boink, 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 boink. We lopen hier te vast. Ah, we moeten serieus helemaal Niet terug. omdraaien. Jezus. Boink, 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 boink. Oh, verkeerde keuze gemaakt. Ik ben aan het... gaat niet goed met mij. Wat? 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 Oh jee. Oh jee, ik heb al lang niet meer gevlogen. Oh jee. Oh yes, ziek genade. Oké. Ik ben dus in een bootje hoor, ik ga niet van de schans naar boven, dus je hebt een redelijke voorsprong. Maar hoe doe ik... Nee, niet radio. Met, Wat is dit? Wat is dit? wat? Oh, outdoor. Hè. Oh, joh. Wat is dit? Dit is... Jezus Christus. Woepie! Snap helemaal niks van. Oh jee. Hoho. Thread the needle. Thread the needle. Oh. What are you doing? Noot.
Ik heb al verneukt. Keihard. Ja, dat is een beetje op je woorden, man. Kun je ze meteen even op me wachten, hè? Ja, zeker. Ik wacht nu. Oh, nog handiger. Ik ga nu op jou wachten. Ik ben echt keihard aan het falen in de tube. Wat een type. Ga ik weer. Huh, moet ik het doen? Oh, kut! Niet er tegenaan, niet er tegenaan. Oeh, Ik ben gevallen. Hoe liet je nog een keer resetten? even inhouden. Oh shit. Oké. Ben je gevallen? Nee. Jammer. Ik dacht dat ik die om moest duwen. Nope. Nee, ik kan wel wachten. Wat? Ging even bijna niet goed. Oeh. Oei. Ben je vergeten corner lopen of zo? Nee, ik moest heel hard racen over hele smalle plankjes. Oh. Ah, dat valt toch nog mee. Ja, het is gelukt, maar vraag niet hoe. Geen idee. Ja, we zijn aan het vliegen. Nou, ik zie je vliegen in de achterstaan. Je ziet je vliegen. Ik zie je vliegen. Woehoe! We gaan nu een... Ah, je moet wachten, moet je het zeggen, hè? Yo. Een auto. Ik zit nu in een motor. Oh, break. Mijn auto. Oké, ik moet nu resetten. Dus, en ik zit achter je. Ja. Wee. Tip, ga niet naar links. Nee, ik ben even het doen. Ik laat me gewoon helemaal zelf gaan. Zie ik hoef... ja, als ik moet wachten voor jou hoor ik het ook wel, hè? Ja, hoor. Oh, kut. Ik ben gevallen. Het is smal, het is smal, het is smal. Wat was je aan het doen? Ik wil hier er vanaf duwen. Zo vriendelijk ben ik. Ik zag namelijk... Uh-oh. Jij. Ik zag je voorbij vliegen bij mij. Ja, en toen knalde ik. En tip ze meteen, laat de muis niet los. Laat het de W niet los. En de rest wel. Oei. Wat een vreemde is! Ja, een beetje partij. Oh. Hola. Hola. Hey yo. En dan gaan we vliegen. Oh, zijn we niet zo ver afgegaan. Ik zit weer in een auto. En ik nog. Een pick-up. Oh, kut. Ik ben er kwijt. Kut. Oh shit. En een bootje. Ik ga zo'n ding. Nood. Oh. Oh, we zijn gelukkig niet zo ver afgegaan. Dit vind ik de meest vervelende dingen, dit. En dan gaan we. And we're off. Wee, oh.
Komt dit? Oh, het komt goed. En niet crashen, niet crashen, lul. Niet crashen, lul. Oké. Oh jee. Oh jee. Parcours! Parcours. Got it? Hoi, met... Hoi! Op het allerlaatste moment zag ik dat ik onder de brug moest in plaats van erover. Ja, ik ken hem. Ik wacht wel even op je. Oké, ik ben er, jammer. Wee! Oh, zie je boot. Je vindt de boot. Hebben we nog een spannende finish? Nee. Oeh-wee! It's me, Mario. We zitten wel echt dicht op elkaar, hè? Ja. Dat was een mooie finish. Oh, yeah. Was wel een leuke race. Dat was een leuke. Dat was een leuke. Was leuk met je. En ik ben rank. Oh, 9. Yay! Boep, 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 boep. Ik ging gewoon door. Hebben die dat je een beetje blij bent? Oh, weet je maar.